In Dokkum lieden ondernemers uit verschillende branches de neetklok. Door de ondernemersvereniging waard uit namen van alle ondernemers uit de stad een brandbrief oerlangen. Om burgemeester Johannes Kramer en wethouder Jelle Boerema. Uit de reacties van hun merk ik gewoon dat ze begrip hebben voor onze situatie. En heb ik ook echt de indruk dat zij gewoon proberen om via hun kanalen toch een lans te breken voor opening van winkels en horeca in Dokkum. Wethouder Boerema naamt de Germ met burgemeester Kramer de brandbrief in ontvangst. BMW zit ook in de magen met de hele situatie. En dan merk je gewoon inderdaad hoe hoog de nood is. En dat raakt ons als college, maar als wethouder economie ook zeker. Want je ziet gewoon dat heel veel ondernemers, dat is niet een beroepsgroep die snel klaagt. Maar je ziet gewoon dat die het gewoon heel lastig hebben. Met name omdat dit gewoon heel erg lang duurt. We zitten al bijna een jaar in deze beperkende maatregelen. En er is gewoon onvoldoende perspectief. Er is geen zicht op verbetering en verruiming. Deze te jong waard er wel wat verromming melden, troch de missionair minister-president Mark Rutte. Maar voor een soort ondernemers is het een druppel op een gloeiende plaat. Die verruiming die zal misschien voor bepaalde winkels zal dat inderdaad ruimte bieden. Wanneer je een winkel hebt waar niet zo heel veel klanten per dag over de vloer komen, maar per keer toch wel redelijk besteden. Ik denk bijvoorbeeld aan een elektronica winkel. Ik denk bijvoorbeeld aan een duurdere modezaak. De autobranche. Dat zijn natuurlijk winkels die daar best mee zijn geholpen. En kunnen op die manier toch een aanzienlijk deel van hun omzet gaan maken. Maar waar het winkels betreft, waar veel klanten over de vloer moeten komen per dag om tot een omzet te komen, gaat dit niet tot een oplossing leiden. Het zal enige verlichting geven, maar dan heb ik het eigenlijk meer over het verlies beperken dan dat er naar de winstgevende situatie gewerkt kan worden. Want dat zit er gewoon echt absoluut niet in. De gemeente stiep het ook wedstrijd kennen, maar is ook net in een financiële positie om een rentevrije lening voor elke ondernemer te faciliteren. Dat yield is er simpelweg net. Wol had de gemeente de betaling van belastingen uitsteld en dat is nedig. Het MKB, de horeca, die zijn ontzettend belangrijk voor een binnenstad, voor een dorp. Want dat zorgt voor vitaliteit, voor leefbaarheid. Dat maakt onze regio aantrekkelijk. En in die bedrijven, die lokale bedrijven, zijn ook erg belangrijk voor de leefbaarheid. Die zorgen voor sponsoring van een plaatselijke sportverenigingen. Die heb je gewoon keihard nodig in je dorp, in je stad. Zit je er dan misschien in hoe de toekomst worden zal? Nou ja, als je het onderzoek van in retail leest, van 7 op de 10 ondernemers hebben het heel erg lastig. Ja, dan denk je, goh, wat gaat hier gebeuren? Het kan toch niet zo zijn dat er een kaalslag plaatsvindt in onze dorpen en steden. En daarom ook die oproep aan het Rijk, kijk wat mogelijk is. Want ik zeg zelf wel eens van, goh, er is nog heel veel ruimte tussen, helemaal dicht en open. En laten we alsjeblieft die ruimte gaan onderzoeken. En natuurlijk rekening houden met de pandemie, met de besmettingen. Dat staat voorop. Maar kijk naar de ruimte die er is.